klein gebaar intens gelukkig zijn met elkaar. Die hele kleine dingen waarvan je samen geniet, elkaar steunen in tijden van verdriet. Elkaar de ruimte geven en toch vooral ook samenleven. Samen de jaren van liefde en geluk kunnen tellen, wetend dat je het niet zonder elkaar kunt stellen. Zonder woorden weten wat een ander bedoelt, weten dat je elk jaar meer voor elkaar voelt. Het feit dat de ander je volkomen vertrouwt, daarom zijn jullie vandaag met elkaar getrouwd. So pretty right now. I wonder if your pretty eyes see it. I need a good love. I wonder if you're ever gonna be it. Fijke gaf ons de tip om voor de huwelijksgelofte een maximaal aantal woorden af te spreken. Maar eerlijk gezegd beangstigde dat mij nogal. Zou ik nu wel alles kunnen zeggen wat ik wil? Ik kan namelijk nogal breed van stof zijn. Maar na heel wat pogingen is het me gelukt. Ik zit er maar met zo'n 83 woorden overheen. Laten we voor nu in ieder geval afspreken dat we in ons huwelijk meer feestjes gaan pakken, vaker een weekend wegboeken, gaan genieten van de kleine dingen en meer denken aan jij en ik. Laat ons huwelijk in het teken staan van moments not things en alles op onze tijd. Jij bent mij van altijd, mijn beste vriend, mijn droom die uitkomt, mijn schouder waar ik op leun, mijn steun en toeverlaat.
En als jouw bijna vrouw beloof ik dat ik je altijd zal steunen in je dromen. Dat ik voor je zal zorgen net zoals jij voor mij doet. En dat ik altijd naar je zal luisteren en dat we meer gaan genieten van ons leven samen. Dit is onze dag. Eindelijk mag ik straks jou mijn vrouw noemen. We hebben hier samen 1,5 jaar naartoe geleefd. We hebben elkaar dankzij Tinder leren kennen. Weet je nog, onze eerste date, afgesproken in Zwolle, in de Starbucks, ergens waar ik hiervoor nog nooit geweest was. Ik had destijds mijn auto verkeerd geparkeerd en moest die verplaatsen. Toen had jij mooi de tijd om te spieken of ik er inderdaad zo uitzag als de foto's. Blijkbaar wel, anders stonden we in hun niet. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Dan verklaar ik als buitengewoon ambtenaar dat het huwelijk tussen Giel en Ernestina hiermee voltrokken is. Jullie mogen elkaar zoenen en wij gaan applaudisseren. Dames en heren, ze zijn getrouwd. Giel en Sina, het maakt eruit niet meer uit, hè? De eerste noemen waar jullie zijn samen heen. Ik zal zeggen, proost. Ja. The light don't spark, but wait, stand still, they'll chase you down, but we don't kill. The gray seems greater in your eyes, the bright shade of your blue. Everything.
het moment dat dus de getrouwde is samen met Giel. Het is een heel leuk moment. Dat wou ik ook straks van. Lieve echtpaar, wij wensen jullie heel veel geluk. Maar deze avond kan nu al niet meer stuk. Heel veel liefde, heel veel geluk. En dat van met elkaar veel samen opzetten. Fijne avond.